Jongens, hoe zien de reacties op het verschijnen van de CD en de DVD? Ja, heel goed eigenlijk. Dat, mensen zien eigenlijk nou pas wat er eigenlijk zich op Tweede Kerstdag eigenlijk, of ze zien nou in detail wat er op Tweede Kerstdag zich heeft afgespeeld. En zo kunnen ze het rustig terugkijken allemaal. En de huur zegt de meeste reacties zien van gebeurde dat ook en gebeurde dat ook. En de Tweede Kerstdag was misschien wel te veel om in één keer te laten zien, zeg maar. Dus, maar daarom is nou die DVD gekomen. Hè. Want wat was nou uiteindelijk de reden om deze DVD toe te brengen? Nou, de reden was natuurlijk, het was een eenmalige voorstelling en het was zund. Er was zoveel tijd en energie ingestopt. Het is gewoon heel erg zinnig geweest als we het niet hadden vastgelegd. En daarbij hebben er heel veel mensen aan de voorstelling meegewerkt die achter de schermen stonden, die überhaupt nog niet gezien hebben wat er gebeurd is. Dus voor hen is het natuurlijk ook een prachtig document om gewoon eens naar te kijken waar ze eigenlijk in gespeeld hebben. En nou blijkt dus te zien dat er ook best veel DVD's boeteserum verkocht werden. Dus dat er ook andere mensen in geïnteresseerd zijn. Waaraan zou dat kunnen liggen, denken jullie? Het is bijvoorbeeld was één liedje bij van Vanaf Hey. Dat wordt gezongen door Carlijn van Dinter. Dat was het slotlied van Serum eigenlijk. En dat hij eigenlijk zelf geschreven en Jacques heeft de tekst geschreven. Dat heb ik met Herbert de Troost let's in Broekse Voors ook gedaan met Carlijn. En toen waren de reacties echt van oh wat een mooi liedje allemaal. Ja, en toen is dat op de site van Jacques gekomen dat er een DVD was. Ja, dan is natuurlijk dat heel veel mensen die DVD ook willen hebben dan. Ja. Om dat liedje te luisteren. Ja. Nou hebben er tijdens de voorstelling op Tweede Kerstdag natuurlijk nog meer jonge talenten meegedaan aan de voorstelling. Wie heeft er zo al nog meer meegedaan? Nou, qua muziek hebben we ook twee rappers gehad uit Serum. Dat was Tom Minte en Niels Hermkes. Die hebben een prachtige tekst geschreven over het afscheid van Serum. We tellen af en het gaat letterlijk over de laatste dagen of de laatste secondes van Serum. Ja, er is ook een hele mooie videoclip bij gemaakt, heb ik begrepen, voor op de DVD. Ja, Luc heeft bij de 3 videoclips die erop staan, Luc Vonke, alle 3 een videoclip bij gemaakt. Ja, en dat is heel goed gelukt. Dat moest echt kijken. Ja. Een goede tip voor iedereen om de DVD dan toch maar aan te gaan schaffen. Ja, absoluut, absoluut. En er staat nog een heel mooi liedje op van Drienke van Tom Boer. En dat is ook door een jong talent is gezongen. Dat is door Sjan Jans gezongen, maar die heeft het op een manier gedaan. Ik huur het nog van iedereen die het gezien heeft. Het is zo erg. Het is hartverscheurend. Hartverscheurend gewoon. Ja. En dat is gewoon heel mooi om te zien. En dat gaat ook weer over met zang van Carlijn. En dan blijkt dat liedje wel voor alle generaties eigenlijk kent eigenlijk. Dus, en dat is een mooie van dat clipje weer. Drinke, drinke, even met jou wordt maar. Klum toch meg je, gauw bij hem op de kar. Hij heeft geen riezere wagen, een slupjas wil te niet dragen. Maar altijd hong naar de long van Tistine Serumse jong.